Bresciaanse bluesrock eigenlijk. Een beetje in die trend. En dan op de Zeeuws-Vlaamse manier. Een beetje Brescische dialect. Samen spelen. Samen nummers creëren. Iedere week samenkomen. En de appgroep is ook meestal heel druk met nieuwe ideeën of met gesjiffer. En dat shiveren doen ze goed. Dat is logisch, want we hebben het dan ook over de Zeeuwse Shivers. Een band uit Breskes met liedjes in het dialect. Bijna iedere week repeteren ze in het café van bandlid Jurgen. En dat doen ze in deze samenstelling nog niet zo heel lang. We zijn in 2023 bij elkaar gekomen. En we waren gewoon een keer bij elkaar een beetje jammen, net als vroeger. We zijn echt, vanuit de vriendschap is dit ontstaan. Ja. Jurgen was mijn buurjongetje toen ik 4 was. Dus, en Dennis die woonde ook 2 straten verderop. Samen gingen ze muziek maken onder de toch wel bijzondere naam. Ja, omdat dat eigenlijk wel een beetje bij ons past. Altijd een dialect, altijd... vroeger hier al aan de bar, in verschillende bandjes, in verschillende combinaties hebben we ook al samen gespeeld. En naast de serieuze dingen, dan moet er ook flink geschifferd worden. En die liedjes schrijven zich natuurlijk niet vanzelf, maar de techniek erachter is in ieder geval wel duidelijk. Hoofdzakelijk aan de bar en in de oefenruimte met na een paar biertjes, dan komen het wel los, de teksten. En dan komen er dus liedjes uit als Jan uit de polder. En niet achterom kieken. Niet achterom kieken, dan zie je niks voor het. Dat is een waarheid, dat is een koe. Ja, absoluut. Liedjes die ze graag ook een podium zouden geven. En langzaam komt dat, want onlangs werden ze verrast met een mooie 24e plaats in de Zeeuwse top 40 van Omroep Zeeland. Maar ook de grotere feestjes beginnen zich langzaam te melden. Zo staat binnenkort een mooi optreden te wachten. Ja, dat is de visserijfeesten en daar zijn we nu al voor gevraagd. Dus. En dan in onze eigen taal, in ons eigen dorp, bij ons eigen publiek. En misschien een beetje toeristen die of komen vragen wat of we eigenlijk allemaal aan het zingen waren. En wat zeg je dan? Dan moeten ze Spotify opzetten en dan kunnen ze mee luisteren en misschien later ook mee zingen. Ja. Als we hier bekend worden in de streek, dat zou wel mooi zijn, maar gewoon samenspelen is eigenlijk het mooiste van al. Ja.